bos. Wenn het koning het en zijn lakai is Harry Haase soms als een spul. Meestal is goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert. En Harry Haase. Ja, dit is echt een heel mooi ikblad. Ja. Zo, eens even zien. Oh, ja, nog één, ja. Oh, Harry. Ja? Ik ging aast even naar je koningin Skip om wat blijden te brengen. Dat vindt ze best hartstikke lekker. Blijden. Ja. Mooi. Oeh, ja, dat ben ik lekkere blijden hier. Zo, zo, nog wat. Wat een vreemd wut, hè, eigenlijk. Blijden. Wist ik net? Blijden. Mooi. Nou, zo. Ik zal even naar je koningin Skip, daar. Zo, ik zal even naar koningin Skip daar, ja? Nee, doe net. Ikke. Nee, Donet, ikke. Ja, zit toch mij hier nog een beetje nijd, Dwan? Ja, zit door mij nou een beetje nijten, Dwan? Harry, Michel, voet en dagelijks. Harry, Minsja, voet en dalks. Nou ja, sis. Nou ja, sis. Koning Hert, jouw blik maar blijden. Ja. Koning het blik mij blijden. Huh? Wat? Wat? Snotterage. Snotterage. Nou ja, sis. Nou ja, sis. Snotterage, wat is dit nou alweer weg? Matteo net naar koningin Skipta. Matteo net naar koningin Skipta. Nou, dan net. Tralalalala, lalala. Nou, dan net. Tralalalalala. Oh, ik hier stomme dingen van. Ik kies stomme dingen, Dwan. Oh, stinky pinky poef. Ha. Stinky pinky poef. Stom. De koning is stom. Stom. De koning is zo stom. Net midnight one. Maar ik leg je die toch alleen maar om eens. Maar ik pleeg je die toch alleen maar om eens? Wacht er eens even. Wacht je eens eventjes. Kom dan maar eens mee. Kom do maar eens mij. Ja, kom. Kom. Leuk idee, koning Hert. Bel je dan maar even om, hè. Waar is hij? Waar is er? Nee, waar ben je? Nee, waar ben je?